Nog een keer relaxen. Er komen in de verte allemaal ribbeltjes aan. We hopen niet dat het te wild wordt. We zijn hier aan het zwemmen op de Noordzee. Het is 54 meter diep. Kraakhelder water. Ontzettend koud. Oh, een lijntje. Het water is kraakhelder. Moeten jullie Paul eens zien zwemmen, jongens? Ik zwem de boot voorbij. Ja, maar dat water is een zeil, dat is op de regel, jongen. Ben ik nou gek? Nee, dus, maar het is zo diep, joh. Dus, moet je zijn voet eens zien? Nee. Ik vaar nu op de motor. Het is bladstil. Totaal geen wind. Ik ben net lekker gezwommen. Het is helemaal bladstil weer. Helemaal geen wind. We moeten nog wel een mijl of 60, dus zo erg schieten we nog niet op. We hebben net waterbloeien gevonden. Dat heb ik een beetje meegenomen. Dat gaan we onderzoeken in op het werk. Allemaal roze balletjes gevonden in het water. Dat gaan we onderzoeken op het werk onder een microscoop. Ga ik even kijken wat het is. Ik ben echt benieuwd wat het is. Misschien weet iemand het wel. Ik wacht het wel af. Torenmeeuw achter ons aan. We hebben net een makreel gevangen. Die hebben natuurlijk de koppauzen graag hebben en alle ingewanden. Komt in één keer een super zacht windje, maar uit de goede hoek. We zijn dolgelukkig. Net in een mooie lucht. Guard the vessel, Blommer Advance. Channel 6, do you read me? Yes, I do read you. Dit was de guard, die had ons opgeroepen. What is your intention? Where do you go now? We want straight ahead. It's straight, it's closed area. That is restriction area in 1.5 miles. Maar gelukkig gaat alles goed. 5 miles proceeding to the south. And after that you can proceed to the east again. Yes, I understand you. Thank you very much. Alles onder controle. Zuidelijke koers. Hier dan nog een stukje extra makreel. Super lekker natuurlijk voor zo'n stormmeel. Een beetje wind. We varen 4 knopen. We hebben nou net het nieuwe wat is het? Windmolenpark gepasseerd. Was in aanbouw. We moesten even passeren net. Was even stress. Dit even foto's te maken allemaal van de zon. Dit is echt jongens. Dit is gewoon roze helemaal. Dat is de kleur van Paul. Zo, wordt ook helemaal rood. Dit is echt, hè? Dit is niet geen. Dit is echt bijzonder, jongens. Dit is geen nep. Dit is echt. Zo roze is de boot. Paul ook. Zijn huid is zo'n kleur. Dit is gewoon echt. Je moet niet denken dat dat nep is, jongens. Dit is geen Photoshop. Zo is het. Zo ook. Helemaal roze. De zon die schijnt tegen de boot. Dus dit is nou de natuur. Dit is nou. Dit is geen paint of zo. We zitten nu ondertussen op 9 makrelen. Waarvan er 2 een maat hadden die in de pan kunnen. Door dit behoud van visserij, zoals wij dat doen. Die anderen die kleintjes weggooien, dan kunnen ze groeien. En die grote die kunnen in de pan. En zo krijgen we toch een goed visbeleid. We gaan dadelijk de nacht in, het wordt donker. Dan gooi je niks weg. Maar het is eigenlijk op een duur verzin. Alle mensen verzinnen zomaar wat. Om toch weer een reden te verzinnen waardoor het op kan. Zo moet het niet. We moeten behoud hebben van de natuur. Dat is mooi, hè? Ja. Nog een keer, Pim. Dat was leuk. Moet je alleen je vingers omheen. Dat is leuk. Ja, ding. Moet ik wel blijven staan natuurlijk. Ja, blijf staan. Hier aan het ontzettend mooie foto's maken van ondergaande zon. We hebben hem. Het is een 10:30. We varen rustig de nacht in. Dat prachtige rustige zee. Ik kan schieten lekker op. Het begint al wat kouder te worden. We hebben onze kleren al aangetrokken. We gaan dadelijk lekker een nachtje nog varen. En dan gaan we naar Stellendam. We gaan hier het laatste stukje. Gaan we door het ankergebied bij Goeree. Zo het slijkgat in. Een heerlijk windje is opgestoken. Heerlijke nacht gevaren. We hebben heel veel vallende sterren gezien. Okay.
is weer heel erg hard aan het zeilen. Het is nergens voor nodig. Er zit over al die golven zit die te klappen en te klotsen. Dat vind je gewoon leuk. Gewoon leuk. Een beetje sturen. Ja, heel de tijd het wiel te draaien. Ja. Het is weer mooi weer in één keer, jongens. We zijn hier in het slijkgat. Lekker het zonnetje. We gaan zo paardengul in. Het slijkgat hebben we net gehad. Het bruggetje gaat weer open. We kunnen de slijs weer in.